Roenom in Friesland is het Koningsdei viert. Op de vrijmerken in de grutte plakken wie het smoordrok. Het mooie waar bracht een soort mensen op stritten. Voor goedkeep gwot, de verskate activiteiten of gewoon voor de gezelligheid. Van de morgen om 6 uur zitten in Ljouwert de verkeerders al klaar. Maar het is pas middags dat de grote drokte op gang komt. Maar ik in Burgum kun je de kop rennen. En ik in Dokkum is het net oors. En Jood kwam de uitslag van de enquête over het Koningshuis door Omroep Friesland en Eén Vandaag naar boeten. Daaruit toch blijken dat koning Willem-Alexander in Friesland populairder is als in andere provincies. Maar het populairste lid is vanzelfs... Nou, Maxima natuurlijk, hè? Maxima. Maxima, denk ik. Maxima. Maxima. Ja, voor mij ik. Uit het onderzoek toch ook blijken dat de meesten van u een soort vertrouwen hebben in de koning. Hij praat wel zijn eigen taal, vind ik. Ja? Ja, Een gewone man. een gewone man. Nou, hij is goed voor de mensen. En hij komt van de mensen op. Hij voert wat veranderingen door, een beetje vernieuwing. Nou, ik denk dat dat wel nodig was eigenlijk. Ja, ik vind dat het heel goed doet. Ja, Jer, ik vind het een hele lekker verjonging in het Koningshuis. Dat vind ik heel fijn. Hey, yo, Smooth, drop the beat. Vierder waard de vraag stelt of de koning ook meer invloed had. De Friesen binnen daar verdeeld door. Ik vind wel dat hij iets meer zou mogen. Er wordt heel veel, alles wat hij doet wordt onder de loep gelegd. En ik heb zoiets van, ja, dat vind ik wel eens te veel, denk ik. Ook voor hem. Nou, dat vind ik eigenlijk wel goed. Ja, dat hij wat meer bevoegdheden krijgt. Ja. Ja, ik denk dat ik het op dit moment wel, zoals dat nu is, wel goed vind eigenlijk. Dus Ceremonieel blijven. vooral ceremonieel, ja. En we vinden het prima dat Koningsdij zijn oud-Hollandse spultjes kwijtrekt en in een moderne jaske stutsen is. Ja, dat weer jedde Jood in Ljouwert. En uw verslagjouwer Auke Zelderust, die zit nou bij de Vrouwenpoort Bregen in Ljouwert. Auke, hoe druk is het nou in de stad? Nou, het is nog heel druk in de stad. Ja, het rint nou een beetje leeg omdat de vrijmerk op dit moment oorrol is. Na schotting hebben er 100.000 mensen in Ljouwert West. En dat is meer als verliezen hier. En ik de handels binnen tegen tevreden, heb ik mij vertellen litten. Ik sprak mijn man die ik juist interviewd had, die zei €200 ben ik tevreden. Nou, hij verzint het volle meer. En wat doet de gemeente eigenlijk bij al dat gewot dat lezen bloedt? Ja, de bloot traditioneel een heel soort gewot lezen. Nou, het ze Klarenbeek van de gemeente. Wat gebeurt er allegear met dat gewot? We hadden dit hier bezocht om de mensen op te roepen om hun spul zelf mee om te nemen in huis. De brood iets kwijt willen, die kunnen zij inleveren bij fjouwe containers die het roenom in de binnenstad plaats binnen. Dat is nee, hè? Ja, dat is nee, want de oren hier een een verschrikkelijk soort brood achter in de binnenstad. De gemeente en de omring die romen dat vanzelf op. De stad maakt verschil. Maar het is ook een verantwoordelijkheid van het publiek zelfs om hun eigen spul waarom te nemen in huis. Wat gebeurt er verder nog in Ljouwert? Nou, de merk is nu nog aan de gang. Die rent aansnel. Dan wordt er op een aantal pleinen in de binnenstad nog muziek maken. Het Wilhelminaplein, Alderhoutse Kerkhof, de Grote Kerkenstritten. Daar vinden verschillende optredens plak en een soort publiek beeld dan ook om daarheen te gaan. Koningsdij is nog net voorbij. Nee, Koningsdij is nog net voorbij. Het is een topdij in het hier qua evenement van de stad. Het loopt een soort meester van boeten, dus het is een prachtige dijbest. Dank u wel. Graag hier.